Wat betekent deze zaak voor u en uw kantoor? Nou, een onevenredige belasting. Het is toch ja, veel werk, veel media-aandacht, ja, daar hangt voor veel mensen heel veel van af. Ik heb de afgelopen dagen ben ik veel in Friesland geweest, eigenlijk permanent. En als je dan ziet wat het hier, vooral hier met de mensen gedaan heeft en doet, dat legt ook op ons natuurlijk een enorme druk om dingen goed te doen. Waar bent u geweest in Friesland? Ja, dat zeg ik u dan weer niet, maar laat ik het zo zeggen. Ik heb wel aardig wat meegekregen van de sfeer die hier rondom deze zaak heerst. En dat noopt mij tot grote voorzichtigheid. Hoe laat die sfeer zich het best omschrijven volgens u? Ja, mensen voelen zich bijna persoonlijk betrokken bij die zaak. Mensen zitten in een bepaald kamp of doen allerlei geruchten over van alles te ronden. Mensen zijn de laatste dagen belaagd door allerlei media. Het is heel, wat dat betreft een zaak als geen andere. Nee, en was u zich dat goed bewust voordat u deze zaak aannam? Of overvalt het u toch nog? Nou, ik heb wel eens eerder een zaak gedaan met heel veel media-aandacht en toen wist ik niet wat er over me heen zou komen. Nu dacht ik het wel te weten, maar het is nu ook nog weer, het is toch nog weer meer dan een paar jaar geleden. Vooral ook vanwege de snelheid. Hè. Ik bedoel, 5 jaar geleden had je geen Twitter, dat is er nu wel. Het nieuws flitst als een gek over de hele wereld. Dus dat is wel anders, maar aan zeg maar, de aard van de werkzaamheden doet dat niks af. Ik probeer geen enkele behoefte om presentator van een televisieprogramma te worden, zal ik maar zeggen. Ik wil gewoon mijn werk goed doen en verder niks. U zei van er komen reacties binnen op uw kantoor, vriendelijk en minder vriendelijke. Wat vindt u daarvan? Nou, alle vriendelijke krijgen van mij een vriendelijk antwoord en de onvriendelijke stop ik in een bepaald mapje. En het valt op zich nog wel mee hoor. Het is niet zo. Ik ga er toch vanuit dat mensen zich realiseren dat ik alleen mijn werk doe. En ik probeer dat zoveel mogelijk te doen zonder mensen te beschadigen of te irriteren. Ja, het moet gedaan worden, iemand moet het doen. Wat vindt u van de mensen die de complottheorie nog steeds aanhangen? Ja, ik heb daar het een en ander over gezien. Ik vind dat meer dan schandalig. Ik vind het meer dan schandalig. Kijk, als je dit soort hobby's erop nahoudt, prima, doe dat thuis met de deur dicht. Maar ga niet de vader van Marianne Vaatstra ermee lastigvallen. Of andere mensen. Dat kan gewoon absoluut niet. Mensen gaan veel en veel te ver. En dat is al jaren zo en het zijn altijd dezelfde. Die een soort megalomane paranoia zou je het bijna kunnen noemen. Kunt u daar iets tegen doen? Nee, want eigenlijk iedere minuut aandacht die je eraan geeft voedt alleen maar de theorie van zie je wel, ze moeten ons hebben en weet ik veel wat. Nee, ik ga daar niks aan doen. Hoe moeilijk gaat de verdediging worden? We zullen zien. Ik kan daar nog niks over zeggen.